Ese Michel Jubien al. Michel Jubien was toen da. Michel Jubien lo alle basena bantigesho de Chico pevise a Juenacho, Juenet, Juenet Valdur, Juenet la Betravas Gouge, Juenet Journave de Hude. La Canevaran, je gaat roisade nee quoi. Op se vis que la catacheno vel we Brema. Met mijn spaargewies en daschen Valdur dik bij Hugen Reinket. A Gouge vis un nerven al, un nerven nu vis get andra, un nerven vis la Betravas. Dik bij Hugen Reinket hier. A nerven al Gouge Journave. C'est un parc vis occupe tout parc on devesar vis te erven legumes je bas quoi. A get tre nerven un vis plante kool. Kool de gutul de loin de nan quoi. Kool glas kuule. Et er vis kutul de hulle hol Betravas, a hol Journave. A pas om plaats vis adat Irwin. Irwin Gwen quoi. Om maar die er zout. Daar hees ik nou, vis een tro de breda, vis een beetje bullen, vis meurs, vis ebel, vis hoge tamodiel, bas op prajo dru. Tout den droder borg a prajo dru, prajo bien, pepin, na kemen tam loden wien. Met doer vis je baas van Tonio wa nenne tout. A gartuur de breed quoi. A lakke de vis een nauwe, a gen doer die waren nesho, a pepin is je zeves quoi. En lakken doer waar je in de luun, ik giel niet zo meurs, ik giel niet zo meh, die wist je door een doer. A leren de vis je wist hoe. Lood bij vis je net ook willen dan oos, hij was maar, dan leren ze een doer denk quoi. Maar te gaan door daar borg, dat punten wat penwidig, wie ze kort zout, kort kees, partout daar nesho. Je was zo, dat kees ik partout quoi. Nou, ze koos ik in drus op als je bien zo'n trouwen. En dat speelt de stumme tot penwidiges gevolg. De goud jout maat, a gebreed. A jout brede moesten in wat tener, a dru. Wie ze misgedeerd, bagage, ik ben niet zo binnen neubelbien. Wie ze misgegaan land. Wie ze pielenland. Pielen gaat daar pielerland. Goezena gaat daar een reliersland quoi. Een reliersland wordt is meer modern, maar eerst wie ze trode rood. Het al woest het wel toen maar real ik op de zesde school u laten mij dus de psychotrage landbrem. Want daar de hele zesde Robert Land pedou, maar niet zo aan waar landjo, lantena daar blakwa. En wie ze draaien daar lekker jout in de west. En daar was boei daar hees ik dan oes. Wie ze lekker door boetegen land biel moesten de gaat jout de bars hees gezeven daar hele oes kwa. En bij haar assen wie ze lekker ploes de kolen maar keers kwa. Kerk met allemaal quinnies. Ben er minten naar wie ze is doet. Je nou wie ze op Fiskwaan daar hees. Fiskwaan was binnen hij en dat de goeske rent am troba aan mijn chaussee. Op een weer wie ze in het raam kenbaar rasten wie shit het voelen daar hees ik met allemaal kool. De basien doos. Fiskwaan is gedaan daar. Ik goe hij Jan de gaske vele ko. Ik hees ik binnen wie ze door minten een uzen dag doet. Ik landen wie ze debo midden. Ik zou de walen wie ze misken dat jou friske moest ik gaan voelen. Waarom doen we ze misken doet? Zette hij wel haar voeten gehad op je tam jou in de west kwa. Ik wel al is boetes kwa. En wie ze looi bien pedou. En wie ze misken dat jou af voeten. Wat ik voelen willen we Bremen beginnen nou voeten praat kwa. De Bremen is voeten park. We lakken Thames waren doet. Ja passeer wie ze lakken een trabe de met doer. Dus dat voeten ook toen trouwen. Broene wie ze baas, iske wie ze baas. Enfin, Bremen voeten maat kwa, voeten park. Regra aan mensen bieren toen la. Het al woesten de wiese kasten zeer wel zout na kwa. Para vakantie. Dus de stemmen daar voeten. Kom samen mezelf, daar heb je moesten nou binnen wie zesje alle boze baas. Ja, nelste zomaar was met gozen niet wiese kasten te zeer wel zout. Hij zou een keer rijden, Christian, maar die doet daar, dan moet weer rijden. Maar wat terror. Pedera. Kasten in als rijden. La. No, te is al maar keer met. En nog kida aan trouwen. Hij dan. Wel horen. Non, c'est pas l'intention de rester toute l'après-midi ici, tu comprends? Ik Peter. Si tu as des questions à poser. Ja. Het u Peter dat duun wat paysanten hè? Ja. Beste statut waren aan paysanten daar aan door aan die wat deel pre. Zuid, verzade we aan door wat dingen quoi. Aan door laboren. Je partage de vision aan door per waar rigous quoi. Het we zaten naar Obreu, maar in wat maar jou. Agora. Het wat bij partage de soudou. Het we zaten naar bij die lood, agora naar bij die lood. En als ik hoor wie ze nou den bier namen begur, wie een partage quoi. Il est niet meer enkel, l'eskel met machine, en die zomaar de laboratoire, l'eskel en door, tout quand on quoi, voilà.
vi partagener dans mon bien, moi. Comprenez? Ouais, les gamins, bon, c'est, maar ze kosten lo den op bien, parkeer bien, wie ze fouten dan pak, tredo, dan wie zo op brug, go, waar, die pina, en go, de lood, quoi. Maar wie ze nu dood, labor, door. Comprenez? Ja, Bremen, we kunnen de mossen kennen, Bremen. En die zon de labor, door, neem gleef, kan die verrutterd, pega die waar is het. Zon door, gaan dan, quoi. Ik fouten, nee. Ik partage, nee, quoi. Het is niet allemaal brasser. Is op de labor. Dan hebben we zo'n familie op baas. En dan ga je loden bien, hè. Dan ben je met je buurt dat zwaar, hè. Moet je dat soort Richard? Wie zandig? Arroz. Ja, met biscuitin sombreer, moest je comprendre, boos. Ik denk dat dan moe bricoleren stollerie, quoi. Kijk, boeite, hè, ik kan over, ja. Maar toch niet, ik heb vrienden, ik kan over. Hier in de wisje, mama. Oh ja, ik kan niet. Goel naar me ken je met ben naar de goel. Ja. Bon. Sais-tu een paysante de Duden, een pit devezard, waar je nu dreef raast, man. Oh, en die is gewoon kabazen. Allemaal wat getut, termijnen, tot qua pimpetrekken devezard, pepe. Wat baas mat is ook, quoi. Modal, weet je, lode weven waar ugen devezard, devezard zo'n antwoord aan nectar, quoi. Modal, reageer bien nog. Alors, Michel de bien, c'est couronné, jede week, lodal. Met wat is die zo baas, quoi. B, met rest, certainement, bassen wie de universal, dan met, ja, la kom doeugen devezard, dan, quoi. Om je toet, pepe. Het is prazo, Armenen zo frango. Armenen wa maat, een goezer de hoezie die dan al weinig te de Armenen, quoi. Het was dat real, werken zo een goezer, de Potterleone, een beetje Kastelpool, de ge land willen leveren, quoi. Met een brug, wie ze die, eenmaal roeien maar ze haar zo'n landjo, hoezie gaan die haar zasso. Werze goezer maat, quoi. Dan moet ik go de tamoni. Bremen ik red daar met mijn moordmiddel. Bremen ze zo tegen zo braas, als roman menen dat rij heb ik de goezier meer geploes, quoi. Een kool omgekeerd. Ja, goed, zal wie ik lekker de holen de goezier moest holen wie ze rotte zee bij de lijnet. Bremen, waar de lood was, met werksbepla, die op de loden was, de tutor. Toen nou op, met me staan vol jammer. Hij maar lijnen had de stabulation libre gedaan, quoi. Resten naar tot land, brug, goezer, geld, aan tel moesten we hem schakelen. Als je maar holo gaat, hoor je dit, dat zei ik, quoi. Maar toen nog holo. Weet je wel, wat pinvidiges waren meegenomen staan? Ben ja, dan bij de labour dan menen. Wilde we dan zo bien touw. Bij de labour de kanalen, quoi, lekker goede stu, lekker zegel was. We willen dan zo moest touw. Het wie ze samen een doer moest rond. Het een doer zomaar was een dood, quoi. Wie ze redden op is weer moeder kind, wie ze tennen die door betaan. Het een naar een luid, quoi. Moeder kind was goed eten, wie ze tennen was horen. Gaat op ballen rond, quoi. Les cobus, les cobuages, quoi. Gaat op ballen rond, met een trot beer. Ontol vas, ontol glei, ontol zeeuw. Wat kan we zeggen, dat er goed eten, kwijt. Hij krijgt griel brug, griel land. Hij krijgt mat lekker bantan. Moeder kind. En ik moeder tu, dat je, dat woont er op de vanille, quoi. Toer, quoi. En dan moeder kind, je dan daar. Kindje, quoi. Die was horen. Maar bij wie ze zeggen, maar, daar hebben ze berden moesten. Dat je te zeggen, pat dood trimis. Bij ze lekker, naar Bordeaux, gaan door de potveer, waar ze winnen. Hij zal het aan, pat noos, quoi. Binnen minten wie ze praten de gemus, maar potveer. Ja, dat moet het, quoi. Hij moet het duren, hij wordt overtaan, quoi. Hij was sans dat glow, quoi. Hij dan, wat moet je lekker nemen, maar ze waren voor nooit, arena voor nooit, wat voor nooit, maar toen tieren. Ja, wie praten toen was ze midden of dat. Dat je met alle wie ze brazen, want om stimuleren wie met een brazen, een hele beetje te alle.